Om een zo goed mogelijk beeld te krijgen, wordt voor de technische reconstructie de Mercedes broekt van een 39-jarige louter die het ongeluk veroorzaken had. We proberen, als het mogelijk is, het auto wat bij het ongeval belutsen is, als hij nog rijden kan, om die daar van te broeken. Want dan hij precies hetzelfde voertuig als bij het ongeval belutsen is. En dan hij dus dezelfde aanmetingen, dezelfde gewichten en al dat soort zaken meer. De auto riet verskate keren oer de drompel, maar een gong van 80 km in de uren. De politie wilde zo achterkomen hoe het te correct rijden is. Wat wij dus nu aan het reconstrueren zijn, dat is het bewegingsverloop. En hoe dat dus bij verschillende snelheid best het. Wat is de sprongwest van de auto? Hoe ver is hij uit de fjaren komen? Bij welke snelheid komt hij hoe ver uit de fjaren? Dat wordt alleen een OVS-lijn. De resultaten van het onderzoek worden invierd in de computer. Er wordt dan een simulatie van maken. De gegevens worden alweer opname in het proces verbaal. Medewerkers van het Iepenbier ministerie die de zaak behandelen zullen, die er aanwezig om mijn eigen te zien wat hem hier aanspelen had. Nou, het is belangrijk om een goed beeld te krijgen van wat er gebeurd is. En dan is het ook goed dat we daar zelf bij zijn. Want wat jouwt dit nou voor extra's? Nou, dat moeten we maar afwachten natuurlijk. Maar het is altijd goed om te kijken of we dingen kunnen reconstrueren. Om er zo achter te komen wat de ware toedracht is van wat er gebeurd is. De rechtbank had van de middag bepaald dat de 39-jarige vertochter in elk geval nog 30 dagen langer vastzitten bleven had.